Het beeld dat een pad van deze greenstrook verdwijnt is een aangries van gewoon inwoners van Toppenhuizen Twellegeer. Het bedrijf Dauma Stiel uit Snits is al een paar jaar uit zijn jas gegroeid en wil graag een flinke uitbreiding van het bedrijfspand aan de kant van Top en Twel. Gevolg is dat een stuk van de groene buffer verdwijnen zou. En dat pikken de dwarsbewoners net. Er is fastlijn van het nut van deze groene buffer tussen de dorpen en stad. En wij... Wat is dat nut? Wat is het belang? Het belang omdat men een stad scheiden wil van een dorp. Directeur Dauma begrijpt de argwantie, maar zijn bedrijfsbelang gaat voor. Uitbreiding aan de orenkant van het pand of zelfs verhuizing naar een nieuwe plak is geen optie. Het gaat om dermate grote bedragen dat kan niet. Nee, dat is net economisch verantwoord. Dus de kant van Top en Twel op, dat is de goedkoopste oplossing. Dat is de goedkoopste oplossing, maar dat is ook de meest logische oplossing qua structuur van de onderneming. De commissie Behoud Groene Buffer Top en Twel liet intussen hield meer zien tosken zien. Het eerste doel is om de politiek in het eigen voordeel te bewerken. Wij proberen op initiatief van de politiek zelf om beeldvorming te gaan van wat er daadwerkelijk te gebeuren staat. En de mensen eerlijk en oprecht te informeren van jongens, dit staat je om te wachten. Komen beide partijen er net uit, dan geeft de commissie het juridische gevjocht aan. De advocaat is al regelen. Wij gaan on de meerderheid van steden. Saffier gaan we. Als het nodig is, dan geven we echt saffier. Ja. Safol is die een burg, dat die greenstrookje bloed. Ja, Safol is dus burg. Absoluut. Natuurlijk baal je daarvan, dat is ik zo. Hè? Maar je wil graag terug als ondernemer. En daar, en nogmaals, in oerlis is ik, kom je het verste. Maar als het met verharde standpunten gaat, ja. Maar in principe schiet je daar niks mee op. Een lange juridische strijd dreigt en daarmee ook opslag van stiel boeten het gebouw, want er binnen geen ruimte meer is. En daar zoenen de inwoners van Top en Twel dan het uitzicht op haar. Dan moeten we zien naar alternatieve mogelijkheden, maar wel op dit terrein. Maar sla je een boete op in de greenstrook? Of hoe zit dat? Op uw eigen terrein waar wij nog kunnen bouwen, zeg maar. Ja, dat liep het dan ook net echt mooi, hoor. Ik denk het net. Nee, maar ja, wij moeten terug. De gemeente Zuidwest-Friesland hoopt het vadersimmer een besluit te nemen over de plan van het bedrijf.